daar naartoe. Kom maar op, kom maar op. De 1200 figuranten die voor de verfilming van de intocht van koningin Wilhelmina nodig waren, zijn afkomstig uit oranjeverenigingen uit de hele Randstad. Tegen een kleine vergoeding in de verenigingskas zijn ze bereid regisseur Paul Verhoeven blindelings te gehoorzamen en op zijn commando te juichen en te zwaaien. De film wordt zo authentiek mogelijk opgenomen. Daarvoor zijn foto's en een journaalfilmpje uit die dagen zorgvuldig bestudeerd. Dat je een slurf krijgt. Wat bedoel je met afdekken? Soldaat van Oranje Erik Hazelhoff-Rolfsema heeft tijdens de oorlog vanuit Engeland geprobeerd om een zogenaamd Contact Holland tot stand te brengen. De politieke opdracht die Hazelhoff van koningin Wilhelmina kreeg om militairen en politici naar Londen over te brengen mislukte. Maar marconisten, zenders en saboteurs werden met succes naar Nederland overgebracht. Koningin Wilhelmina wordt in de film gespeeld door Andrea Domburg, gehuld in een speciaal voor haar gemaakte jurk en bontjas. Ze is, in tegenstelling tot Rutger Hauer, die Erik Hazelhoff speelt, nauw bij de film betrokken. Wat vindt zij nou zo bijzonder aan koningin Wilhelmina? Nou, koningin Wilhelmina vond ik in zoverre bijzonder haar enorme opoffering. Zichzelf volkomen wegcijferend. En nogmaals wat ik net zei, haar leven vanuit God. Ik ben een acteur die goed betaald wordt en die rol doet. Ik vind het enig. Oké, dames en heren, we maken nog één proefje met de zwarte auto. Dus als we allemaal nog even tegen de huizen gaan staan, dan halen we even de koningin op. En dan gaan we het daarna draaien. Dus we proberen